Maar Blauwe, dus jij gaat ook naar Indië? Oui, oui, bien sûr. Mijn vrienden gaan naar Indië. Wat bindt mij nog aan dit kille landje? Mijn familie? Nee. Het werk dat ik misschien na jaren en jaren solliciteren zou kunnen krijgen? Ook nee. Jammer, Toon, jij kan nog een baantje krijgen, maar wat denk je van mij? Een baaiersklant. Ja, maar jongens, 6 jaar, dat is een hele tijd, hoor. Is verrekte lang. En, Dries, ja. Hoe moet dat nou met Greet? Niet over praten, ome Gerrit. Jongen, dit is toch een prachtige tijd om carrière te maken. Dat is ja, dan moet jij eens kijken hoe wij terugkomen. Nou. Misschien als generaal. Jo! Maar de schuilen dan? Oh, Manus is met ons meegegaan om ons moed in te spreken, hè, man? Ja, maar hij was een beetje in de olie. Nee, dat is helemaal niet waar. Wel waar, Manus. Jij zag alles dubbel. Nou, in. Ja. Dat is met zijn ogen toch normaal? Oh. Ja, ik ben pas goed dronken als ik alles enkel zie. Nou, maar wie er allemaal dronken waren, dat doet er helemaal niet toe, hè? Laten we gewoon zeggen dat wij met z'n drietjes alles 5 keer zagen. Dat is voldoende. En hoe het verder allemaal gegaan is, ja, daar heb ik ook niet zoveel verstand meer van. Maar op een gegeven ogenblik bleek dat wij in Harderwijk waren. Oh ja, met een hele bom daten. Ja, en weet je dat in Harderwijk nog een heleboel uit kan geven? Maar toen kwam dus uit dat wij waren ingrijfd. Ingrijfd. Ingelijfd bij het koninklijk Nederlands Indisch leger. Die. Greet, 6 jaar is een lange tijd. Maar ik vind de moeite waard om te wachten. Ik ook, Dries. En als ik terugkom, word jij mijn wettig wijf. Ja, beste mensen, ik wil jullie niet haasten, hoor. Maar als die boot straks zonder ons vertrekt, is het wel een verrekt en het zwemmen. Ik ga vast. Hey, Blauwe, ja. Kom jij nog aan boord voor een jaar? Ja, kom toe. Heb je alles? Ja. Ik kom over 6 jaartjes Ja, het is allemaal wel heel anders gelopen dan we ons voorgesteld hadden. Tja. Toch waren we blij toen we naar Indië mochten. Wat waren we gelukkig, hè? Toen we op die boot stonden. Dat we eindelijk dat saaie Holland vaarwel konden zeggen. En toch, hè? Toch zal ik nooit vergeten wat er in me omging op dat moment. Als de tros wordt losgesmeten en de plank wordt weggesjord, als je onderdrukt wordt snikken en je oog zo branderig wordt, als je al je lievelingen schreiend op de kade ziet, voel je voor het eerst hoeveel je in je landje achterliet. Als je opstoomt langs de kade naar de mysterieuze zee en de mensen op de oever rollen lachend, huilend mee,
Als je het ranke, slanke puntje van de Westertoren ziet, voel je voor het eerst hoeveel je in je landje achterliep. Als de kolonialen zingen met een zenuwschor geluid, het vaderland gaat nooit verloren. Nou vooruit, de haven uit. Als je naast je officieren trillen en verbleken ziet, voel je o zo fel hoeveel je in je landje achterliep. Als je aankomt in IJmuiden en de boot ligt even stil en de hofmeester komt vragen of je nog wat zenden wil. Als je even later langzaam Hollands kust verdwijnen ziet, voel je martelend en sarrend wat je in Holland achterliet. Als de vuurtoren nog zwakjes uitsteekt boven het grijs en bruin en de lijnen gaan vervagen van het mooie blonde duin, als je turend in de verte moeders trouwe ogen ziet, voel je eindelijk heerlijk huilend wat je in Holland achterliet.